Gisteren, zaterdag 18 augustus, behaalden zij drie gouden medailles: zevenmaal zilver en vijfmaal brons. Vandaag moesten zij weer zwemmen en sleepten weer een aantal medailles in de wacht: eenmaal goud, vijf keer zilver en zes bronzen medailles. Ashley Hermelijn en Said Brown hebben elk één gouden medaille en Ismaël Houtuin heeft er twee. Totaal heeft de Surinamse jeugdzwemselectie 27 medailles binnengehaald.